We hebben geprobeerd door links en ook door rechts, maar ook het voor geen succes. Door bliek nog maar een oplossing te zien. We hebben de beste, de eerste zullen zien. Het schiet, begin de meester op, wij komen even. Het schuurt niet op en dan is dit nog maar de kinderoptocht van de Gekke Moondag in Velde. De Builus regeert en namens de Builus prins Rolf I, die nu al geen stum meer heet. Ja, het was gisteren al heel erg gezellig. Daarom heb ik geen stum meer. Maar we gaan gewoon door. Maar Gekke Maandag is gewoon Gekke Maandag en niet Gekke Zondag. Dat is waar. Maar de Gekke Zondag huurt er net zo goed bij. Wie zien de Gekke Maandag verdicht eruit? De Gekke Maandag is voor mij een druk programma. Vanmorgen om 8:30 stonden we al klaar. Eerst de basisschool af. Nou, zoals mensen daar vast wel zullen zijn, is de kinderoptocht. Dadelijk om 5:30 zo stappen we op de grote wagen en dan gaan we door tot vandaag. We gaan nog wel van de wagen af, maar we gaan van tot vandaag door. Even uitleggen, Gekke Maandag vindt zijn oorsprong bij de schutterie. Op de naamdag van Sint Sebastianus, 20 januari, vierden de mannen vanaf 30 jaar in Velde een groot feest. Maar de jeugd wil meedoen en duidt dat ook. Sinds 1950 bestaat de Builus en de prins is een echte vrijgezel van nog geen 30. Een echte vrijgezel. Dus ik zei al, als met een mooi pak op, dat het nou wel wat wordt een keer. Tja, hoop uit leven. Hier ze défilé afnemen dat kinderoptocht het. Erg leuk om te zien. In januari. Na de optocht trekt het prinselijk trio naar de residentie voor een tas koffie. Dat is al even goed. In de residentie is de lucht wel erg bedompt. Ik bedoel, het stinkt er ontzettend. Dat leert voornamelijk aan gisteren, want het was gisteren al ontzettend gezellig. Op zondag had hij de Gekke Maandag zeg maar indrinken alvast. Dat indrinken heb ik heel serieus genomen dit jaar. Dat hebben we heel serieus genomen, hebben ons vol aan gegeven. En het was ook erg leuk, dus dat komt goed. Hoe voelt het dich? Ik voel me helemaal goed. Het komt ook helemaal goed. Het gewoon een eindstuk door. En vanaf als ik mijn bed zijn, dan zijn we wel weer, maar dat denk ik voorlopig nog lang niet aan. En tussen de kinderoptocht en de grote optocht heeft het trio zich niet te vervelen. Nou, daar hebben ze net uitgenodigd geworden voor eier te eten, dus dat komt wel goed. Dan gooi je boeien leggen. Dan denk ik nog even langs Hoes, maar daarna nog gauw zat heen weer verzamelen en de wagen op. En dan gaan we echt beginnen. Dat eier eten een traditie of moet tussendoor even? Hoorden wij niet of dat traditie is, moet ik even een beetje dekend op kijken. Maar het wordt wel vaak zat gedaan. 's Nachts of 's morgens, dat maakt allemaal niks uit. Eier eten, met de vrienden, even goed oplaaien voor een optocht en de lange avond in nog zal volgen. Nog even een serieuze vraag over vastelovend. Maar dat strikje zit niet helemaal recht. Ja, dan gaan we gewoon we gaan naar Aars en naar Lom toe en dan... Nou, Gekke Maandag in Velde. Als het nog niet gek is, dan buurt ze het wel bij de Builus.